Als je echt kijkt naar ons begrip van heelal, van het universum, dan is relativiteitstheorie het belangrijkste theorie om te verklaren wat we eigenlijk zien. Wat we dan denken is dat ruimte-tijd eigenlijk als een doek is dat je kan vervormen. En als het doek eenmaal vervormd is, dan zal je zien als je daar bijvoorbeeld nog een knikker op legt, dat die objecten dan de buiging van het doek gaan volgen. Een van die voorspellingen die ook uit Einsteins theorie kwamen, is dat aangezien we het nu hebben over kromming van ruimte en tijd, dat die krommingen ook kunnen propageren. Dus ik kan bijvoorbeeld, als ik een vijver heb, als ik daar een steen in gooi, dan zie je golven die naar buiten toe bewegen. En hetzelfde concept, als je kromming in ruimte en tijd hebt, kan je ook die krommingen laten uitdijen als zijnde een golf. Het effect wat ze hebben op ruimte en tijd is als zijnde een uitdijing, een inkrimping van de ruimte en tijd zelf. En dat is iets wat we proberen te meten. Maar op dit moment hadden we wel 100 jaar voor nodig om nauwkeurige meetinstrumenten te bouwen die deze rimpellingen kunnen meten. Die uitzetting kunnen we meten met een interferometer. Dat is een optische meetopstelling waarbij licht weerkaatst wordt tussen verschillende spiegels. En als die spiegels een klein beetje uit elkaar gaan, dan wordt de weerkaatsing van dat licht een beetje veranderd. En dat kunnen we gevoelig opmeten. Een spiegel weerkaatst het licht. En dus de eenvoudige spiegels zijn gewoon metaal. Dus de spiegel bij je thuis, dat is een aluminiumlaag die wordt op een glas aangebracht. En die weerkaatst een groot deel van het licht. De spiegels waarover het hier gaat, die mogen eigenlijk geen licht absorberen. Dus dat mogen geen metalen zijn. Waar we door gelimiteerd zijn is wat we ruis noemen. Dus als we alles perfect stil konden leggen, dan zouden we inderdaad een hele grote nauwkeurigheid kunnen bereiken. Het probleem is natuurlijk dat alles om ons heen trilt. En als je dan een hele dunne laag neemt, een deklaag, een spiegelcoating deklaag, die trilt ook een beetje. En dus die trillingen kunnen al voldoende zijn om die metingen te verstoren. De huidige lagen die gemaakt worden, dat zijn eigenlijk de verschillende bladjes papier van een boek. Ja, omdat die kleven niet samen. Zo zou je het ongeveer kunnen voorstellen. Hè. Wat dat wij proberen te maken is eigenlijk een één kristal. Dus we proberen eigenlijk een dik boek te maken waar de bladen aan elkaar hangen. Hoe stijver een materiaal is, hoe minder gemakkelijk het trilt. Waardoor dat op lange termijn kristallijne spiegels eigenlijk fundamenteel beter moeten zijn dan de huidige amorfe materialen. In principe, alles wat beweegt, wat om ons heen beweegt, heeft de potentie om gravitatiegolven of zwaartekrachtsgolven uit te zenden. Dus zelfs als ik nu met mijn armen zwaai, zend ik in principe zwaartekrachtsgolven uit. Het probleem is echter, zijn ze sterk genoeg om ze te kunnen zien, om ze te kunnen meten. We kunnen het nu wel, maar dan hebben we nog steeds de meest zware, compacte objecten in het universum nodig. Bijna ook de enige bron wat we op dit moment kunnen waarnemen is wanneer er twee zwarte gaten om elkaar heen draaien, net zoals de aarde om de zon draait. Maar dan moet je je voorstellen dat er zijn twee zwarte gaten. Maar die zijn zo dicht op elkaar dat ze binnen een seconde tegen elkaar botsen en een nieuw zwart gat vormen. Dus dat zijn de meest cataclysmische fenomenen die we in het universum hebben. De gravitatiegolven die we vaak zien, zijn net in het hoorbare gedeelte van ons spectrum. Dus wat we kunnen doen, is we kunnen die golven die we meten, kunnen we omzetten naar geluiden. En dat proces is echt heel erg leuk, want dan kan je eigenlijk bedenken dat we nu, behalve ook het zien van het universum, dat we het ook kunnen gaan horen. Een zwart gat zal een ander geluid hebben, dus andere frequenties hebben, dan bijvoorbeeld een neutronenster. Op dit moment is ons detector nog niet gevoelig genoeg om kleine details te zien in de golven, maar ook niet gevoelig genoeg om bepaalde nieuwe bronnen, zoals supernova's, tollende neutronensterren, om die te kunnen waarnemen. Om dat te bewerkstelligen hebben we een nieuwe generatie detectoren nodig. En een voorstel daarvan is het Einstein-telescoop, de ET Pathfinder, dat is waar we nu zijn. Dat is een van de plekken waar we deze technologieën willen uittesten, willen begrijpen, onder controle willen hebben, voordat we eigenlijk de echte grote Einstein-telescoop gaan bouwen.
De bouwplannen voor de Einstein-telescoop zijn zo op dit moment dat het gaat om een driehoek waar elke zijde 10 kilometer beslaat. En aan de hoeken van deze driehoek zijn dan de meetstations en de lasers en dat soort dingen. En het innovatieve is ook dat we dit allemaal ondergrond zullen doen. En dat is om de ruis zo min mogelijk te houden. Nee, in dit gebied is het onderzoek is zeker niet lineair, constant hetzelfde verbeteren, maar het is echt constant samenbrengen van nieuwe concepten, nieuwe ideeën vanuit verschillende hoeken. Daar zit fysica bij, daar zit materiaalkunde bij, daar zit elektronica bij, daar zit licht, fotonica bij. Dat is een kleine kosmos van heel de fysica die daar eigenlijk samenkomt om die grensverleggende stappen te kunnen zetten. Hè.